Het geklik van dominostenen in het oerwoud. Dat geluid wil niemand horen bij de laatste immuniteitsproef. Maar die stomme poten van mij, die zorgen ervoor dat ik op het laatste moment mijn dominostenen omgooi. Iedereen wil hem op zijn naam schrijven. Want in deze slotfase staat er een heleboel op het spel. Nee, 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 nee! Ik heb echt mijn temperament niet onder controle. Het is een nek-aan-nek race. Lies tegen Matthias. Lies wint de proef! Lies is verzekerd van de halve finale. Dan is er nog die laatste eilandraad. Laatste stem. En daar is het, na een lange lijdensweg, einde oefening voor Tobias. Ja. Oh, eindelijk. Tot zijn grote opluchting kan hij na 31 dagen een punt zetten achter zijn avontuur. Hou van je. Het vijftal dat overblijft kan zich gaan opmaken voor een zinderende slotfase van de loodzware expeditie. Dit is de halve finale. Ik denk heel lekker pusten, omdat ze zo snel gaan. Ja. En we moeten er zoveel maken dat je niet eruit... Ja, toch? Toby leek wel echt waanzinnig opgelucht. Ja. Dat hij eindelijk... Hij was heel blij. Maar ik had het idee dat hij zelfs... Want hij had 9 stemmen tegen, hè? Ja. Dat hij bij 8 stemmen nog steeds niet helemaal zeker was dat hij Nee. eruit Ja. ging. Dat idee had ik gewoon. Die echt op het puntje van zijn stoel Nog zat. nooit iemand zo blij gezien om de ronde voor de halve finale eruit te gaan. Ja. We made it! De halve finale! Jammer dat Toby weg is, maar ja, het gaat om jezelf weer. En ik ben gewoon halve finalist. Nog Niet normaal. 1 of 2 nachtjes voor de helft van de groep. Ik kon het gewoon niet geloven. Geen natte klamboe en dat bamboebed gewoon nog missen, denk ik, serieus. Ik denk dat Bomenwit ga ik inderdaad gewoon missen blijven misschien. Nee. Ik had bij de bouwmarkt nog een paar bamboe latten halen. Ga je daarop liggen? Gekke zondagmiddag. Ja, wat speel je aan? Het is gewoon niet te geloven. Het is een soort droom die werkelijkheid wordt. Die halve finale is wel echt zo'n ding van ja, dit. Als ik die kan bereiken, zullen 3 proeven zijn. Dus ze kunnen niet allemaal fysiek zijn. Nee, maar we hebben er vandaag denk ik maar 2. Ik denk dat er vandaag misschien wel even zieke proef bij zit. En misschien echt een tactische puzzelproef. Iets met vuur maken. Iets met eten. Ik vind het spannend. Ik vind het heel spannend. Nu is het echt voor het echt hier, hè? Nou willen we natuurlijk die finale gaan halen. Dus ik heb echt wel gezonde spanning. Hey. Ready? Born ready, I guess. Lekker. Jij? Zeker. Ja. Zijn er nog steeds. Ben je een beetje bekomen van mijn keuze bij de vorige... Ja. Ik vond het echt heel pit. Ik zag het aan je. Want jij bent eigenlijk de enige die al de hele expeditie zegt dat je per se dat filmpje wilde zien. Ja. Daarom vond ik het lastig, want Ja. dat wist ik natuurlijk. Lies, jij mag 1 iemand meenemen.
Maak een kutkeus. Fuck. Sorry, echt. Sorry, jongen. Ik ga voor Am. Amir, jij gaat mee naar Winnaarseiland. En ook jij krijgt een videoboodschap van thuis. Gewoon echt heel kind. Kijk, met jou ga ik gewoon eerlijk zijn. Ik vond het heel jammer, Ja. echt. Maar je moet je er echt niet schuldig over voelen. Kijk, weet je wat het is? Ik had gewoon die proef moeten winnen. Dus jij wint, dus jij hebt überhaupt al het cadeautje om iemand er blij mee te maken. Ja. Natuurlijk door al onze gesprekken die we gehad hadden, dacht ik van ja, Lies gaat sowieso mij meenemen. Sowieso. En toen zag ik jou echt twijfelen en amjee en dit en dat. En toen dacht ik van nee, op zo'n manier zou ik het ook niet willen. Want het moet gewoon ook ergens een beetje leuk blijven en goed blijven. Dus vandaar dat ik toen had gezegd nee. Want dan zou je mij kiezen uit zelfmedelijden. Dat zou ik absoluut niet willen. Dus maak je geen zorgen. Ik grap er elke keer over dat ik jou niet echt kan voorstellen als papa. Ik heb nu natuurlijk een foto van je kids gezien. Echt bizar, echt trio. Crazy. Maar echt een groot gezin ook. Ja. Pittig, of niet? Allemaal een beetje leeftijd ook ligt bij elkaar. Ja, zeg maar, ik kom zelf echt... Ik ben gewoon een groot deel alleen opgevoed door mijn moeder. Ja. Dus dat is alleen mijn moeder en ik. Was er nog geen papa in beeld? Ja, ik had een gedeelte van mijn jeugd gewoon geen contact met mijn vader. Die was gewoon niet gezien. Dus het was eigenlijk mijn moeder en ik voor een hele lange periode. En nu is het gelukkig wel weer allemaal goed met mijn vader. Ik heb alles uitbesproken wat ik met hem wilde bespreken. Goed. Ik vind het gewoon heel mooi dat ik al mijn issues die ik met mijn vader had, heb op kunnen lossen. Wij hebben elkaar aangekeken, we hebben met elkaar gepraat, we hebben het achter ons gelaten en we zijn een schone lei begonnen. Ik ben daar zo dankbaar voor. Want al mijn vrienden en kennissen die issues hebben met hun vader, hebben nog steeds issues met hun vader. Ik heb dat niet. Ondanks dat ik het zelf niet het goede voorbeeld heb gehad, proberen Shen en ik wel alles aan te doen. Nee, ja, maar dat zeggen heel veel mensen. Van, je weet hoe het niet moet, maar dat betekent niet gelijk dat je weet hoe het wel moet. Nee, natuurlijk niet. En Shen heeft ook gewoon geen ideale voorbeelden gehad. Maar het gaat allemaal goed en ik denk, ik ben sowieso super trots op mezelf en ik weet dat zij ook super trots zullen zijn. En ondanks dat ik niet het perfecte voorbeeld ben. Misschien... Nee, nou ja, goed. Ik ben niet perfect, maar ik doe wel mijn best. Wat ik echt hier heb geleerd bij de expeditie is om rustig te blijven. Wees trots op jezelf en geef nooit op. Geef nooit op. Hoe slecht je er ook voor staat, geef nooit op. Voor het eerst sinds een lange tijd hebben ze even niks op het eiland. Mooi moment voor een goed gesprek. Ik ben echt wel benieuwd, hè? Jij zit natuurlijk in je familiebedrijf. Ja. Heb jij wat zijn een beetje je toekomstplannen voor de komende 5 jaar? Ja, dromen, waar zie je jezelf staan? Nou, daar zitten we hier nog wel eventjes. Ja? Maar een korte samenvatting is, wat ik heel tof zou vinden, is dat over 5 jaar mijn vader wel nog af en toe op de zaak is, maar niet echt meer actief. Gewoon dat hij alleen een beetje kon bemoeien. En dan mijn broertje en ik, die eigenlijk alles hebben overgenomen. En dat we die zaak volledig runnen. Ja. Dat is denk ik wat ik heel graag zou willen. Tenminste op werkgebied dan, hè. Mm-hmm. En misschien en privégebied, nou dan hoop ik dat ik nog steeds lekker samen met mijn vriendin en misschien wel een kindje heb. Ja? Dat zou ik wel heel tof vinden, ja. Expeditie heeft me wel zoveel, ja dat klinkt zo cliché, want iedere keer als ik het op televisie zie, dan denk ik al bij mezelf, wat lul je nou gozer of meid. Maar het is helemaal waar. Expeditie, je hebt zo weinig te doen, je gaat over zoveel dingen nadenken. Allerlei dingen waar ik normaal gesproken niet zo erg bij stilsta en hier alle tijd voor heb. En het leuke is dan dat je met Mattie echt iemand hebt waar je daar goed mee kan kletsen. En die het heel leuk vindt om daarover te praten. Dus daar ben ik wel blij mee. Jongens! Een brief! Eindelijk! Oh my god! Dan komt de brief en dan is het menens. Brandlos! Expeditieleden. Pak direct al jullie spullen in. Niet iedereen keert hier terug. Game time. Nou jongens, Gaan we, eerste halve finale. Wauw. heel spannend. Ja. Direct ook. Jeetje, wat een Ja, haast. Het liefst zou ik met jullie allemaal in de finale staan.
Maar ja, dat kan niet. Het kan niet. En als het vandaag Koppen gaan rollen vandaag. klaar Ja, is... dan ga ik koppen rollen. Ik gun het jullie, maar ik gun het wel mezelf het meest. Ja. Allemaal de tering krijgen. Ja. We gaan voor de winst. Ik gun het mezelf ook het meest. Ja, dat is toch? mooi. Ja, zeker. Ik word zenuwachtig, ik krijg een beetje druk dat ik het echt spannend vind. Maar aan de andere kant heb ik er ook heel veel zin in om te vlammen. Om alles te geven. Tijd voor de halve finale. Ik ben geen winnaar, ik ben een overlever. Maar vandaag ga ik laten zien dat ik ook een winnaar ben. Het is echt te gek. En dat je dan nu gewoon erin zit met zo'n waanzinnig leuke groep. Ja, dat is gewoon kick. Het is D-Day, het is game day. Ik heb wel trek om te zien wat ze voor ons hebben bedacht. Ik ben benieuwd wat mijn kansen gaan zijn. Je zit natuurlijk toch met de 5 sterkste spelers. Dus het wordt steeds moeilijker om de beste te zijn. Ik weet dat ik energie heb gespaard voor deze eindsprint. En ik weet dat mensen mij niet zo sterk vinden. En dat is voor een halve finale helemaal geen slechte positie om in te zitten. Ik zie 2 vlonders. Eén vlonder met een soort touw, met de haken eraan. Dat lijkt op een soort van hijskraantje. Aan de andere kant zie ik een platform met glazen flessen. Evenwichtsbalk, pilaren. Ik zie allemaal potten op de grond. Maar ik heb echt geen idee. Welkom, welkom, welkom. Hallo. Dankjewel. Dankjewel. Daar staan ze dan. Onze 5 halve finalisten. 32 dagen geleden zijn jullie begonnen aan dit grootste avontuur. En nu ben je er bijna. Bijna. Matthias, wat doet dat met je? Ja, je ziet het aan me. Ik ben breed aan het glimlachen. Ik vind het ongelooflijk. Ik vind het geweldig. Ik vind het heerlijk. Zeker met deze 4 om me heen. Het is echt een gedroomde groep om mee hier voor jou te staan. En ik heb onwijs veel zin in vandaag. En Amier? Ja, dit is waar je van droomde altijd al, hè? Absoluut. Deze en nog een stapje verder. Je ziet jezelf al met die bokaal staan. Oh, ik droom er elke avond over. Je zo naar boven kan houden en zo. Dan schreeuwt iedereen maar nee, naar Ami. Noordien, we begonnen met 20 expeditieleden. Er zijn nu maar 5 over. Jij zit erbij. Het heeft niet altijd meegezeten. Hoe voel je je? Geweldig dat ik hierbij mag zitten. Ik had het niet verwacht na de expeditie die ik gehad had. En ik heb altijd tegen mezelf gezegd, je bent een overlever, ga door. Maar vandaag moet ik gaan veranderen in een winnaar. Heel mooi. Mooi. Ik heb natuurlijk heel veel motivatie. Dit zijn de mensen die mij weg wilden hebben op dag 11. Tuurlijk heb ik ze vergeven, maar sportieve revanche. Ik kan dat gaan pakken. Dus ik ben gemotiveerder dan ooit. Ik ben een strijder. Ik geef 100%. Alles wat nog in die tank zit, alles geven. Alles. 3 van jullie gaan zich plaatsen voor die grote finale. Dat betekent dat 2 van jullie morgen op het vliegtuig naar huis zitten. Deze halve finales bestaan uit 3 proeven. Als je een proef wint, dan plaats je je voor die grote finale. Ik vind dat ontzettend spannend. Het is toch best wel overweldigend en ik krijg er helemaal niet veel los van. Ik wil graag de kettingen terug. Ja, ik heb heel veel zin in de halve finale. Ik ben heel benieuwd. Ik ben wel bang dat de eerste proef echt een pittige gaat zijn om hem even in te luiden. Dus ik ben benieuwd wat mijn kansen gaan zijn. Het doel van deze halve finale is om zo snel mogelijk 3 flessen op dat plankje te krijgen. Jullie beginnen hier straks op dit plateau. Op mijn teken ga je over die evenwichtsbalk naar de overkant. En probeer je met 2 touwen een fles omhoog te vissen. Als dat is gelukt, balanceer je weer terug naar de overkant. Daar aangekomen hang je je fles aan een haak en met 2 touwen slinger je de fles op die plank. Degene die als eerst 3 flessen op het plankje heeft, zit in de finale. Je hebt 15 mensen al weggespeeld. Jullie staan hier nu met z'n 5. Je bent zo dichtbij. 1 van jullie wordt Robinson 2025.
Zijn jullie er klaar voor? Yes. Ja. We gaan beginnen. Expeditieleden, dit is de halve finale. Lies, Amier, Matthias, Noordin, Camille. Zijn jullie er klaar voor? Ja! 3, 2, 1. Straks. Het is best wel een ingewikkeld taak. Je moet even goed timen. Nu moet je natuurlijk focussen op de fles en je focussen dat je niet misstapt. Ik hoor dat Noordin een smakkerd maakt. Expeditieleden, dit is de halve finale. Lies, Amier, Matthias, Noordin, Camille. Zijn jullie er klaar voor? Ja! 3, 2, 1, 0. Als eerste op het plateau, dus dat gaat goed. En ik krijg best wel snel het ene touwtje erin en best wel snel het andere. En het gaat best soepel. Ik heb vroeger in mijn leven wel veel gevist. Balletjes in een fles doen, dat gaat me ook goed af. En dit is natuurlijk net zo'n kermisspelletje. Het is best wel een ingewikkeld taak. Je moet even goed timen. Amier heeft de fles omhoog, Camille heeft de fles omhoog, Matthias en Lies. Het gaat gelijk op. Nu moet je natuurlijk en je focussen op de fles en je focussen dat je niet misstapt. Want dan kan je echt een harde smakkerd maken. Ik dacht, nou, pak daar maar iets meer je rust. Dat in ieder geval die fles er niet vanaf valt. Waar ik een kleine achterstand mee krijg. Maar ik kom in ieder geval heel huis aan de overkant. Ik kijk nog wel naar beneden, dus niet te veel naar het flesje. Want de eerste ronde is wel even goed om een beetje aan te voelen hoe het allemaal werkt. Ze moeten de fles aan de haak zien te krijgen en hem dan met die 2 touwen op het balkje zien te krijgen. Het linkertouw, daar kan je zeg maar de hoogte mee bepalen. En het rechtertouw, daarmee kan je hem naar voor en achter krijgen. En dat heb ik eigenlijk al best wel snel door. Heel frustrerend. Je moet heel goed je rust bewaren en niet in je frustratie raken met dit onderdeel. Het is heel erg zoeken, want de kleinste beweging zwiept zeg maar heel die fles heen en weer. Ook Lies heeft haar fles aan de haak. En ook Noordin heeft zijn fles aan de haak. En het touw is niet lang genoeg, dus je moet hem een slinger geven om de fles daar neer te kunnen zetten. Er staat ook wel een randje om hem een beetje tegen te houden. Dus ik neem aan dat hij van achter erop gesweept moet worden. En dan een soort van door dat randje tegengehouden wordt en dan recht blijft staan. Als de fles valt, dan zal je toch echt een nieuwe moeten gaan opvissen. Dat kost tijd. Ik heb hem gewoon als eerste op het plankje. En dat geeft zoveel energie en zo'n boost dat ik denk... Oké, misschien ligt deze proef me wel. Oké. Nou, dan wordt het ook wel hoog tijd voor mijn eerste fles. Ik zie dat die meiden al een stuk verder zijn dan ik. En wij met de 3 mannen, die zitten gewoon een beetje te kloten en te doen. Dat slingeren met die haak, dat gepriegel, daar ben ik gewoon niet goed in. Daar moet je echt goede focus voor hebben en heel precies te werk gaan. Dat duurt ontzettend lang bij mij. Ik krijg het gewoon niet voor elkaar en dat is zo frustrerend. Blijf rustig, wees niet je eigen vijand.
Focus, focus, focus. Blijf rustig, hou je temperament onder controle. En dat lukt gewoon. En Nordin heeft ook zijn fles. Ik hoor dat Nordin een smakkerd maakt. Op het moment dat ik over de eerste balk heen ren, verlies ik een beetje mijn balans. Ik hoop dat het goed met hem gaat, maar ja, je zit ook met die hijskraan te kutten. Oké, focus. Laat je niet afleiden, laat je niet afleiden. De adrenaline helpt hem er doorheen. Het voelt als een overwinning. We vallen, we staan op en we gaan weer door. Zonder te schelden, zonder te tieren. Het is misschien een kleine overwinning en mensen die kijken die zeggen... ja, dat is gewoon zelfbeheersing, doe ik er niet zoveel. Dat snap ik, maar voor mij is het heel wat. Ook Lies heeft haar fles op het balkje. Godverdomme. Ik ben mijn houder vergeten. Toch tijd die je niet wil verliezen. Dus dat is dom, gewoon heel dom. Niks voor mij ook. Maar goed. En Lies gaat proberen haar tweede fles op te vissen. Amier heeft die inmiddels binnen. Dan krijg je toch wel een klein beetje stress. Want op een gegeven moment gaan die meiden zelfs al met hun tweede fles bezig. En wij zitten maar te kloten. Het is echt een werk waarbij je volledige focus bij nodig hebt. Telkens als het lukt om het flesje tegen het plankje aan te zetten, dan staat hij eigenlijk schuin naar je toe. Dan denk je, oké, dan hijs ik hem heel voorzichtig verder op. Dat hij weer recht gaat staan, dat ik hem kan laten zakken. Maar dat is komt heel nauw. Het slingeren van de tweede fles kan natuurlijk ook het gevolg hebben dat ze die eerste fles er vanaf gooien. Dus je moet echt voorzichtig zijn en heel precies te werk gaan. Ik ben van mezelf best wel onhandig. Altijd al geweest. Vroeger als ik in de zaak moest schilderen, je kon er €1000 op wedden of de hele verfbus lag door de fabriek. Mijn vader die pest me er nog steeds over. Dus ik ben gewoon zo onhandig als de pest. Kom op Camille, kom op Matthias, focus. Jullie hebben dit. Easy. Het is wel even een beetje frustrerend, want ik denk, ja, dit moet je toch kunnen. Het is toch een beetje zo'n mannending, ijskraan. Nou ja, die vrouwen zijn er veel beter in. Dat is toch ja, fijne motoriek die mannen missen, die vrouwen dan wel hebben, denk ik. De tactiek is dan toch swingen en dan op het goede moment laten zakken, zodat hij in één keer neerploft. Lies heeft ook haar tweede fles op het balkje. Een haakje in een ringetje. Je hebt geen idee hoe frustrerend het kan zijn. Kom op boys, focus. Nu ineens denk ik, hé, de winst is een optie. Ik ruik hem. Want ik ga nu als eerste voor mijn laatste fles. We zijn 10 minuten onderweg en de dames nemen een flinke voorsprong. Lies is al 1 stap verder. Dit mag nu niet te lang duren.
Camille heeft zijn eerste fles op het balkje. Dat heb ik zo onderschat. Dat vond ik echt heel moeilijk. Heel erg moeilijk. Dus nee, die handigheid die zit er bij mij niet in. Ook Matthias heeft zijn eerste fles op het balkje. Hoe ik het heb gedaan, ik weet het niet. Hou vol jongens, alles kan nog gebeuren. Toen had ik als tactiek bedacht, misschien moet ik 1 voet op de balk zetten. Voor meer rust en balans. Werkt ook. Ik denk alleen maar, deze keer ga jij niet van mij winnen. Lies heeft haar derde fles aan de haak geslagen. En nu is het zaak om rustig te blijven en te zorgen dat ze alle 3 blijven staan. Als dit haar lukt, is zij de winnaar van deze proef en staat ze dus in die finale. Want als zij hem erop krijgt, ben ik weer net tweede. Ook Amié heeft haar derde fles aan de haak geslagen. Oké, Am, focus, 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 focus. Het is een nek-aan-nek race nu tussen de 2 dames. Maar ja, er kan van alles gebeuren. Het is gewoon maar hopen dat ik het eerder voor elkaar krijg. Mijn adem zit hier en mijn hart zit hier. En dit is gewoon, als ik het nu gewoon goed doe, dan ben ik gewoon de eerste finalist. Straks ga ik hem toch weer omhoog halen en het nog een keer proberen. Of ga ik een risico lopen dat hij omkukelt en dat ik helemaal terug moet. Het wordt wel spannend, zeg. Het is echt rete spannend. Ik probeer het te snel te doen en met mijn stomme kop tik ik de fles er vanaf. Ook Nordin laat zijn fles vallen, moet een nieuwe gaan opvissen. Het wordt wel spannend, zeg. Het is echt rete spannend. En hij komt neer, maar hij staat schuin. Maar ga ik hem toch weer omhoog halen en het risico lopen dat hij omkukelt en dat ik helemaal terug moet? Fuck it. Fuck it, ik ga het gewoon proberen. Ik ga het gewoon proberen. De flessen staan. Amié is de winnaar van deze proef. Je staat in de finale. Klasse. Ik ben gewoon de eerste finalist van Expeditie Robinson 2025. Ik kan het gewoon niet geloven. Het voelt zo onwerkelijk. Je ziet jezelf al in die finale staan en dan toch echt net niet, echt net niet. Terecht gewonnen. En dit is gewoon niet mijn sterkste punt. Daar moet ik gewoon me meer in herkennen, hoe moeilijk ik dat ook vind. Ja, Amié, dromen komen uit. Je bent de winnaar van deze proef. Ja. En daarmee heb je dus een plek in die finale. Hoe voel je je? Nou, nog een beetje onwerkelijk of zo, alsof het gewoon niet echt zo is. Ja, bizar. Ik heb deze droom al sinds ik me kan heugen. Dat ik ooit hier aan mee mag doen en dat ik het mag winnen. En dat ik nu gewoon mezelf de eerste finalist mag noemen is... Het was een nek-aan-nek race met Lies. Ja. Lies, toen je deze proef zag, dacht je bij jezelf, dit is iets voor mij?
Nou, dat zwaaien, dat hebben we natuurlijk een keer eerst gedaan in een groepsproef. En toen blonk ik daar niet per se naar uit. Maar na de eerste fles dacht ik, oh, dit gaat wel lekker. Ik heb dus hem wel. ik achtte mijn kansen op zich wel hoog in. Maar ja, ik zag dat mevrouw naast mij eigenlijk ook echt als een tiet ging. Dus ja, ik ben gewoon ontzettend trots eigenlijk. Noordin, je ging flitsend van start. Maar je maakte op een gegeven moment een smakkerd. Ja, nee, ik werd een beetje overmoedig. Ik ben erachter gekomen dat ik best goed in balans ben hier. En ik dacht, ik heb tegen mezelf gezegd, dit wordt mijn proef. Ik ga deze echt winnen en dit is gewoon van mij. Dus ik dacht, niks half testen, niks kijken. We gaan gewoon volle bak, het is alles of niets. En toen had ik een kleine inschattingsfout gemaakt. En ja, shit happens. Ticket voor de finale is bemachtigd door Amier. Ik kan gewoon niet in woorden uitdrukken wat dit met me doet. Het is onwerkelijk. Ik ben zo rete trots op mezelf. Dat is bizar. Je hebt niet alleen een ticket voor de finale. Ik heb nog een presentje voor je. We spelen nog 2 rondes waarin we gaan bepalen wie met Amier in de finale staat. In die tijd mag jij afwachten op Winnaarseiland. En je neemt mee. Nou, kom op! Een heerlijk groentepakket. Dit lijkt op een soort barbecue pakket. Er ontgaat jou ook niets. Nee. Dit is inderdaad een barbecue pakket. Lekker, man. Blij mee? Heel blij. Mooi Ja. zo. Zo blij mee, want ik heb echt al 32 dagen gewoon geen groente gegeten. Jij bent finalist van Expeditie Robinson. Succes nog. Dankjewel. Lieve expeditieleden, ik zie jullie bij de 2e ronde van deze halve finale. Dankjewel. Dankjewel. Tot ziens. Thanks. Amier kan tevreden zijn. Zij heeft de buit binnen. Ik ben gewoon de eerste finalist van Expeditie Robinson. Zo bizar. Het is misschien een beetje arrogant, maar het voelt als thuiskomen hier. Want het is nachtje nummer 6 voor mij op Winnaarseiland. Ik ga gewoon de komende 24 uur even niet aan het spel denken. En trots op mezelf zijn. Ik ga gewoon alleen maar genieten. Dit was natuurlijk wel echt een proef voor mij. Dus ik knijp hem wel een beetje voor wat de volgende 2 gaan zijn... en of ik daar nog een kans ga maken überhaupt. Want op kracht zal ik het niet gaan winnen. Er zijn er maar 2 plekjes over. Je bent met z'n 4, dus je kansen worden steeds kleiner. En dat benauwt me wel. Dat betekent dat ik in ieder geval nog 1 proef of misschien wel 2 proeven moet doorstaan om te kijken of ik mezelf ook een plekje in de finale kan bemachtigen. Maar het is nu wel even mezelf herpakken en opladen voor de volgende. We zijn er weer. Ja, iedereen een beetje oké? Hoe voelt iedereen zich? Nou, ik zit er aardig doorheen, moet ik zeggen. Ja? Ja, ik heb het ook wel. Ja. Laag in energie, toch balen dat je hem niet gepakt hebt. Ja. Wij waren gewoon best met z'n 2. Nee, zeker niet. Maar het is nu even Pittig. pittig. Jij, Lies? Ja, ik was natuurlijk heel dichtbij, dus daar baal ik van. En heb ik zin om hier weer op zand te gaan leren? Nee. Honger, ja. Dus wel. Goed. De knop moet om en dat kan ik gelukkig ook heel goed, heel snel. En de halve finale heb ik sowieso gehaald. Dus ik ga gewoon lekker koken voor die mannen vanavond. We gaan een leuke avond maken. 2 van ons zullen morgen de expeditie verlaten. Dus we kunnen er maar beter iets moois van gaan maken. Toch zit het verlies Camille behoorlijk dwars. Ik zit er helemaal doorheen. Ik zit er echt helemaal doorheen. Ik pak ook even een momentje voor mezelf. Ik krijg echt een zware dip. Ik merk aan mezelf, stik erin met die 2 andere halve finales. Ik wil gewoon naar huis. Ik heb normaal gesproken in het dagelijks leven heel vaak zelf de touwtjes in handen en hier niet. En dan kom ik echt van een koude kermis thuis. En ik weet niet waarom, maar dat geeft me een ontzettende mentale tik. Maar ik wil natuurlijk maar 1 ding. Ik wil dolgraag de finale halen.
Dus ja, dat moeten we er gewoon overheen zetten. Even door de zure appel, even door de zure agurk en gewoon weer oppakken. Morgen worden er nog 2 halve finales gespeeld. En dus wordt er voor het laatst gegeten op Berusson. Lies is lekker zuinig geweest. Er is genoeg voor een uitgebreid diner. We hebben nog wat knoflook, kruiden. We hebben nog wat rijst. Ik heb nog een ui in mijn tas. Nogmaals, ik bewaar altijd alles. Ik weet niet hoe lang het geleden is dat ik die ui gewonnen heb. Maar nou ja, zo lang geleden dat ik het dus niet meer weet. En die kruiden die heb ik ook nog gewonnen met Kamp Noord. Dat is echt lang geleden, nog voor de samensmelting. Dus we doen lekker zuinig. Morgen gewoon dag 33. Ja, jongen. Voor de helft van ons is morgen de laatste dag. Ik denk dat morgen best wel spannend kan worden. Iedereen hier heeft natuurlijk in het kamp zijn eigen krachten. Er gaat sowieso nog eens van een krachtproef komen. Ja, krachten ben ik wel meer is wel mijn. Ik hou gewoon van beuken, Maar ik denk dat er ook nog wel een puzzel zwemmen. in zit, hoor. Ik denk dat jij en Matt heel erg aan elkaar gewaagd zijn qua allround. Ja. En dat ik en Camille meer uitschieters hebben in heel goed of heel slecht. Ja. Ik ben geen uitschieter. Ik kan niet dingen extreem goed of dat is mijn ding. Ik moet het gewoon van alles een beetje hebben en dat samenkomt in een proef. Maar ik knijp me dus wel, want als dit vandaag dus de proef was waar ik goed in was... en die komt niet meer, dan is het einde nabij. Kan elke dag de laatste zijn. Welcome to my world, Lies. Het voelt nog zo onwerkelijk. En ik denk dat ik het ook pas ga beseffen als ik bij de finale sta en de games zie. Ik denk tot dan dat het nog zo onwerkelijk gaat voelen. Het is 100% in mijn voordeel dat ik de eerste finalist ben. Want ik hoef maar 1 proef te doen. En zij blijven continu in een soort wedstrijdspanning met adrenaline. En daardoor ben je back af. Ik ga vanavond gewoon even lekker genieten. En koken. En in mijn hangmatje hangen en niks meer doen. Zo. Ja, Nordi? Laatste avond op Berusson. Bizar. Hoe lang hebben we hier gezeten? Ik zat even te tellen. Volgens mij 15 dagen en 14 nachten. Je gaat nooit meer hier terugkomen. Dit was Berusson. Ja, dat vind ik wel echt heel raar dat je dat zo zegt. Echt als een soort van einde. Het nadert echt zijn einde, bro. Dit is ons laatste avondje hier. Maar wat denk je van je kans morgen? Cool. Nou, als ik zo speel als vandaag, dan geef ik ons alle 3 geen kans. Maar Lies alleen. Ha. Maar ik denk dat het een andere proef gaat zijn. Dus dat betekent dat er wel weer mogelijkheden zijn. En ik ga gewoon alles geven. En jij? 100%. Ja, nice. Lekker slapen, maat. Slaap lekker zo. Ga lekker nachtje pakken. Slaap lekker, niet te veel stress over morgen. Rustig. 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 We hebben niet geslapen, jongens. Ja, best oké, maar als ik wakker lag, lag ik wel alleen maar te malen over die games van vandaag. En Ja? over wat ik ga doen als ik de finale niet haal. En Wat ga je doen? ik weet het niet, heel erg van mezelf balen. Ja, echt? Ja, kijk, ik ga er nu al een tijdje fluitend doorheen. En nu, voor het eerst, ben ik echt afhankelijk van hoe ik de proeven doe. Is nu voor het eerst echt weer heet onder mijn voeten. Want nu ineens Ja. hangt er gewoon heel veel van af. Ik snap het. Dus ik heb ineens weer heel erg zenuwen. Ja, oh. Ik weet
dat Lies echt een groot gevaar kan zijn. Ze is sterk in de armen en de benen, hartstikke lenig. En ze heeft een ijzerdiscipline, dus ik vind het spannend. Ja, en ik heb hetzelfde als jij, dat je dus denkt dat je al thuis bent, die Ja. droom. Dat is een gekke gewaarwording, hè? Ja, dan word je wakker, ben je helemaal Ik gedesoriënteerd. droomde dus dat we even naar huis mochten, vlak voor de finale. Dus dat ik zo thuis kwam. En dat ze zeiden, oh, en wie heeft er gewonnen? Toen zei ik, weet ik niet, ik moet morgen weer terug, want morgen is de finale. En dat ze allemaal eens kijken van, want je moet weer helemaal terugvliegen. Ik zei, ja. Het is smakelijk laatst om bij me te vieren. Nou, jongen. Ik hoop alleen voor jou, Lies, dat het geen eetproef wordt. Zou ik erg kut vinden. Ja, zou je dan wel meedoen? Ik heb altijd gezegd dat je die niet meedoet. Kijk, als ik dat doe, dan ga ik echt tegen al mijn normen en waarden van de afgelopen 16 jaar in. Dus dan kan ik denk ik wel gelijk een ticket bij de psycholoog boeken, omdat ik mezelf compleet voorbij loop. Alleen maar om een stom spelletje en met een stel stomme bekende Nederlanders te winnen. Maar ik denk als ik daar sta, dat ik dat gewoon doe. Nee. Nee, echt? Ja, jullie willen. Ja, ik wil dit. Ik ben gewoon te ver gekomen om dan nu een beetje zo slappe hap bij de halve finale eruit te liggen. Ja, ik zou dat gewoon een stom einde vinden. Ik ben nu zo dichtbij, dus ik hoop niet dat de zenuwen nu me tegen gaan werken. Als ik ergens sterk in ben, is het mentaal die knop omzetten. En als die knop om is, Dan ga je ervoor. Ik ben heel erg gemotiveerd om iedereen te verslaan. We gaan gewoon knallen. Dat was hem. Berusong. Ja, en we gaan met het zonnetje weg. Ja. Het is ook voor het eerst hier. Jongen, Lekker. Ik ga alles geven wat ik heb. All in. De kans is 50-50 dat ik vanavond naast Amier lig. Dus meer dan hopen kan ik niet. En anders dan zet ik al mijn geld in op haar. Straks. Welkom bij de tweede proef in de halve finale. Bij deze proef wordt 1 finalist bekend. Go! Ik ben goed in balans, ik kan rennen, balletjes. Dit is mijn proef. Ja, daar zijn ze. De 4 halve finalisten. Noordin, Lies, Matthias en Camille. Welkom bij de tweede proef in de halve finale. Allereerst wil ik beginnen met wat ontzettend knap dat jullie hier staan. 33 dagen al volgehouden. Jullie 4 staan hier in die halve finale. Eén van jullie wordt zometeen de tweede finalist. Heb je een beetje geslapen, Noorden? Ik heb slecht geslapen. Ja? Ja, ik ben wel 5 keer eruit geweest om te plassen, nadenken. Wat zal de volgende dag brengen? En eindelijk is het zover. En hoe voel je je nu? Gespannen? Goed, Goed? ik ben ready. Ja? Ja. En jij, Lies? ja, het ging me allemaal wel erg gemakkelijk af. Met mijn muntjes en mijn kettingjes. Ja. En ik eigenlijk geen één keer zo gebrand ben om te winnen als tot nu toe. Dus ik voel veel spanning, maar ik heb er ook echt heel veel zin in. Ik heb er veel energie. Matthias, je straalt. Geniet je ervan dat je in de halve finale staat? Ja, ik vind het nog steeds niet helemaal te geloven. Gewoon niet te bevatten dat ik hier gewoon 33 dagen nog steeds sta en niet ingezakt ergens in een hoopje zonder eten aan het huilen ben. Ik ben echt heel erg blij dat ik het zover heb geschopt. Ja. Ik voel me fit en ik heb er zin in, dus ik ga gewoon alles Let's geven. bring it on. Zeker, zeker. En jij, Camille? Nou ja, ik heb beter geslapen. Het zal niet. Ja, Relaxedheid zelf. Misschien omdat ik dan misschien ook een beetje denk van nou, ik ben bijna ook naar huis. Ja. Dat je het een beetje achter je kan laten. Het is zo goed als af. Nog even knallen en dan is het mooi geweest. Ja. Ik heb er heel veel zin in.
Jullie spelen vandaag 2 proeven en bij deze proef wordt er dus 1 finalist bekend. Jullie zien daar 6 ballen. Die 6 ballen moeten naar die lege houder toe en daarvoor moet je het vierkant helemaal lopen. Je balanceert dus over de evenwichtsbalk. Let goed op, de buitenste balk is een stuk breder dan de binnenste balk. De binnenste balk is wel weer een stuk sneller. Ik denk, nou, met die brede kakjes van mij kan ik wel goed over die ballen heen draven. Gelukkig geen eetproef, dat scheelt. Jullie krijgen zometeen allemaal een eigen platform, dus een eigen kleur. Als je op dat platform staat, mag niemand er langs. Zo kan je elkaar dus een beetje in de weg zitten. Ik ben goed in balans, ik kan rennen, balletjes. Dit is mijn proef. We spelen best out of 5. Wat? Ja. Maar Noorden, dat is ook goed nieuws. Best out of 5 betekent ook als je 3 rondes wint, dat je jezelf plaatst in de finale. Degene die van de balk afvalt, doet die ronde niet meer mee. Je kan 2 keer van die balk afvallen. Want als je die keren daarna wint, dan win je namelijk gewoon. Eén van jullie wordt de tweede finalist. Camille, deze kan je winnen. Deze kan je winnen. 3, 2, 1, go! Oké, je pakt dus steeds een bal uit de houder. Je loopt een rondje over de balk en je doet hem in de andere houder. Wie het eerst 6 ballen aan de andere kant heeft, krijgt 1 punt. Ja. Noorden ligt deze ronde eruit. Ik wilde dat dunne balkje goed onder controle krijgen. Maar ja, ik was weer te wild. Dit is prima, lullig voor hem, maar wel lekker voor mij. De concurrentie is natuurlijk echt moordend. Lies die heeft 4 proeven gewonnen van de individuele. Noordin die speelt continu alles of niks. Dus daarmee kun je zomaar de buit binnenhalen. En Matthias heeft zich gewoon bewezen als een sterke speler. Die is 3 keer tweede geworden, een paar keer derde. Dus die is ook echt gebrand. Het gaat best lekker. We lopen allemaal netjes in hetzelfde rondje eigenlijk. Je hebt goed overzicht. En het is een van de weinige proeven waarin je heel erg op anderen kan letten. Ook omdat je continu langs hun balletjes loopt. Ik probeer gewoon telkens een beetje tempo op te voeren en te kijken hoe snel ik over die balken kan gaan. Ze lopen geen risico en kiezen voor de breedste balk. Wel spannend, want het is niet dat ik een ontzettende voorloper ben op dit moment. Dus ik moet wel opletten dat ik in ieder geval op dezelfde snelheid blijf lopen en liever ietsje sneller. 3 voor Matthias. Het gaat eigenlijk best lekker, maar ik zie wel dat de rest net wat sneller gaat, net wat gedurfder, net wat gewaagder. Ik moet wel mijn best blijven doen om deze mensen bij te houden. Wie wint deze eerste ronde? Ik besluit voor mezelf om niet te veel naar anderen te kijken. Eerst de eerste ronde vol gas zelf, kijken hoe ver je komt. En dat gaat eigenlijk best goed. Ik voel me een soort Jack Sparrow, hoe je over die dingen balanceert en dan heel snel. Hij rent ook altijd zo en dan met die kleine stapjes. En je wil ook niet vallen. Oeh, Lies. Camille wint. De laatste ronde ben ik toch een tandje erbij te zetten en ben ik gelukkig de eerste. Camille pakte hem, balen. Maar goed, best out of 5, gelukkig. Dus ik heb nog wat kansen. We gaan de tweede ronde spelen. Camille heeft de eerste gewonnen. Ronde 2, nieuwe ronde, nieuwe kansen. 3, 2, 1, go! Matthias die is eigenlijk het honk voor mij. Dus de eerste die ik tegenkom, dat is hij. En ik merk dat ik echt een stuk sneller ben dan dat hij is. Dus heel vaak komen we een beetje in de klem met elkaar. Camille neemt de snelle weg. Matthias heeft 1 bal. Ik heb geen bal. Fuck.
Noorden vergeet zijn bal en maakt nu een rondje voor niks. Dan wordt het wel lastig. Als je een proef hebt die je goed ligt en je gaat dit soort dingen doen, dan denk je wel, no, hoe kan je het vergeten? De tweede ronde gaat een stuk lekkerder. Ik ben een stuk sneller over die balk heen. Maar ik kijk af en toe in de bakjes voor mij en ik zie dat Lies en ook Camille net wat sneller allemaal die volgende ballen hebben. En dat ze me toch telkens net een beetje zo in mijn nekhalf zitten te hijgen. Camille die gaat heel hard. Als ik op mijn plek sta en hij voor mij staat, betekent dat hij een halve ronde op mij voorloopt. Dus ik dwing hem eigenlijk over de dunne bal. Oh, Camille is gevallen. Hij ligt eruit Sorry. deze ronde. Lekker, want op zoiets hoopte ik. Ik roep ook nog sorry, maar ondertussen zet ik het weer op haar rennen. Goed gespeeld van Lies. Ik baalde ontzettend. Ik kon er wel kiel halen. Maar het was gewoon tactisch slim van. Ik ben ook niet anders van Lies gewend, als ik eerlijk ben. Lies hoeft nog maar 1 bal. Noorden die begint wel harder te rennen, maar ik heb het idee dat hij nog een hele bal op mij achterloopt. Dus nu heb ik eigenlijk zoiets van, oké, rustiger aan en zorgen dat ik niet val. Lies moet nog 1 bal, Noorden nog 2. Lukt het hem om haar in te halen? Oh. Zoveel risico. Ik heb hem. Lies heeft gewonnen de tweede ronde. Ik baal wel heel erg dat ik een extra rondje loop en daardoor mijn winst weggeef. Dus ik was wel een beetje toch aan het tieren. Dit is zo zonde. Dit is jouw proef. Verpest het nou niet. Pak je rust en je focus. Alleen zo gaat het. Niet gefrustreerd raken. Camille heeft 1 punt, Lies heeft 1 punt. Dit is lekker. Toch weer een klein stapje dichter bij de finale plek. De derde ronde. 3, 2, 1, go. Er wordt zoveel risico genomen. Oh. Ineens krijg ik die heigerige bek van de augurkenprins in mijn nek. En ja, dat is toch wel even een beetje spannend voor een spel. Want die man is echt goed in balans. Het is best of 5. Dus ook ik moet het tempo gaan opvoeren. Dat is wel echt spannend. Ik verlies steeds bijna mijn gewicht. Maar ik heb echt een goede tactiek. Want ik spring dus zodat ik op mijn rechtervoet controle heb. Dan ren ik weer totdat ik bijna uit balans en dan spring ik steeds op mijn rechtervoet. En ik merk van, dit gaat als een raket. Noorden die springt als een soort springpaard van de diagonale naar de rechte. En ik denk, als ik het ga doen, dan donder ik straks van die balken af en dan lig ik er sowieso uit. Oh. Ik zie dat Camille en ik tegelijk lopen. Ik zie zelfs dat hij ietsje eerder is dan ik. Op dat moment maak ik een besluit. Als ik deze ronde wil winnen, moet ik over de schuine balk gaan. Ik hou de hele tijd Lies in de gaten, want ik dacht, ja, die heeft de vorige gewonnen. En naar mijn idee lig ik ook voor op Lies. Ik raak uit balans, maar ik ga door. Ik loop altijd net een secondje of 5 achter de rest aan. Dus ik probeer gewoon nog even een tandje sneller te gaan. Oh, Camille hoeft nog maar 1 bal. Jongens, wat wordt hier gestreden? Ik hou mijn adem in. Oh. Ik voel dat ik eerder ben. Yes! En Noorden wint deze ronde. Noorden? Ja, dan baal ik wel. Want ik dacht, deze heb ik gewoon. Ah, jongens, wat was dit spannend. Yes, ik heb mijn ziel in deze ronde gegeven en ik heb het binnengehaald. 1 punt voor jou, Camille.
1 punt voor jou, Lies. En 1 punt voor jou, Noordin. Dit wordt waarschijnlijk gewoon niet mijn proef. Maar ik denk, ja, ik moet gewoon niet vallen. En wie weet dat er door een soort van wonder nog een kansje is voor mij. Halve finalisten, de 4e ronde. 3, 2, 1, go! Als Matthias deze ronde wint, is het gelijkspel en maakt hij nog kans. Ik kom weer in dezelfde positie met Camille eigenlijk te staan waar we al eerder hebben gestaan. En de vorige keer viel hij hier, dus hij is gefrustreerd dat ik daar hem weer sta te blokken. En Lies ligt deze ronde eruit. Het wordt nu wel echt spannend. Best out of 5. Dus als ik de volgende niet pak... Ik ga super lekker, zo lekker, dat ik weer de boel vergeet. En ik denk, hoe kan je nou zo stom zijn? Want ik ga mijn station voorbij en ik denk... Oh nee, ik heb weer geen bal. Verloren tijd. Zonde. Toen besefte ik, toen ik op die schuinen stond... ja, maar bij deze schuinen ga ik met mijn station voorbij. En dan denk je, Noor, de 2e fout op rij in 1 ronde. Het is zo onnodig, zo zonde. Als je risico's neemt, dan maak je ook sneller fouten. Yes! En ik baal wel. Camille wint deze ronde. De voorsprong is gelukkig weer terug. Heerlijk gevoel, echt. Ben je oké, Noordin? We gaan gewoon door, alles of niet. En het wordt dood of de gladiolen. Tijd voor ronde nummer 5. Dit kan zomaar alles bepalend zijn. Let's go, you got this. Camille, als je deze wint, ben jij de 2e finalist. Pak die focus. Niet te veel risico nemen, want de afvallen is killing. Daar gaan we. 3, 2, 1, go. Nou, ja, fucked up. Echt fucked up. Dus dat betekent dat ik sowieso niet naar de finale ga nu. Gewoon kut. Mooi, dat is 1 minder. Dan moet ik alleen Noorden nog zien te verslaan, want dan ben ik er. Ja, maar als Noordin deze ronde wint, is het gelijkspel. En moet er nog 1 ronde gespeeld worden. Ik moet deze ronde pakken. En als dit goed gaat en ik moet dadelijk nog een ronde met hem... ja, dan weet hij niet wat hij meemaakt. Yes! Camille, je bent 2e finalist! Ik ben daar echt heel trots op. Dat had ik van tevoren in mijn stoutste dromen kwam dat niet voor. Ja, kom maar. Fuck is good thing. Had jou? Ja, tuurlijk. Fucking nice. Ik heb zelden bij een proef gehad dat ik dacht, ik kijk gewoon niet. Dit was echt zo spannend. Niet normaal. Maar Camille, jij hebt gewonnen. Je bent de 2e finalist. Dankjewel. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Hoe voelt dat? Nou, die eerste ging me vrij gemakkelijk af. Dus ik dacht, nou, dit kan er wel eens makkelijk worden voor mij. Maar zij haalden me zo snel in en dan ga je toch aan jezelf twijfelen. Maar ja, ik heb hele brede voeten. En de Italiaanse bordeelsluipers, die pas ik normaal gesproken niet. Maar deze ballen komen er wel goed van pas. Noordin, ik kon niet kijken hoe hard jij over die balken heen rende. Je hebt alles gegeven. Yes. Ja. Letterlijk en figuurlijk. Ja. Tot Hoe fel erg aan toe. baal je? Ja, heel erg, want dit was wel mijn proef. Ja. En het is weer mezelf te verwijten, want ik vergat gewoon steeds mijn ballen mee te nemen. En je moet alles goed doen om te winnen, dat heeft Camille gedaan. Dus
verdiende winnaar. Maar na 33 dagen overleven op een onbewoond eiland kan ik me voorstellen dat het geheugen niet meer zo is zoals het was. Sowieso. Ik weet precies wat het is. Camille, ik hoop dat je dit wel heel goed begrijpt. Jij bent de tweede finalist. Jij gaat naar Winnaarseiland, naar Amiens. En ik wil je hier uitnodigen. Want je gaat natuurlijk niet met lege handen naar Winnaarseiland. Er is een soort barbecue in de planning. En wat hoort nou echt bij een barbecue? Burgers. Dat komt misschien nog wel. Oh, wat dan? Bij een barbecue hoort natuurlijk ook een toetje. Oh, cheesecake. Marshmallows? Oh, en die brownie. Oh, die vond ik ook wel zo lekker bij het samensmeltingsdiner. Ja. Het toetje voor de barbecue. Zo, dankjewel. Geniet ervan. Jij gaat naar Amiens en van harte gefeliciteerd. Dankjewel. Zet hem op, bro. Zet hem op. Zet hem op, hè? Klasse. Succes morgen. Dankjewel. Ik sta gewoon in de finale van Expeditie Robinson 2025. Dat kunnen er toch niet veel zeggen. Dat is echt ongekend. Echt ongekend. Noordin, Lies, Matthias. De strijd is nog niet gestreden. Er is nog steeds 1 plek te vergeven in die finale. En daar gaan jullie nu voor strijden. Ik wens jullie heel veel succes. Zet hem op. 1 van jullie wordt de derde finalist. We gaan het doen. Spannend. Veel te spannend. Volgende keer. Dit is niet het moment om op te geven. Hoe ver wil je hier gaan? Hoe ver kan je gaan? Holy shit, dit is zwaar. Dit is de finale van Expeditie Robinson 2025.